Koning Willem-Alexander riepend van de middag het nieuwe gerechtshof in Ljouwert. Dat bad in de Jacobijnerkerke. De haven van Arnhem en Ljouwert binnen van 1 januari zou fuseren. Het gerechtshof had nu een werkgebied van 100 provincies. In Hudegriep had juist rond het begin van de joen een onrijding west tussen een trein van Arriva en een auto. Het ongeluk vond plak op de spoorroergang en de auto is meesleept rond het station Ta. Er ziet 1 persoon in de auto die is uit vastzorg naar het ziekenhuis bracht. Er is ook een bloedproef aanname. De PvdA van Ljouwert is tegen teleurgesteld door het opstappen van raadslid Jan van Olven. Van Olven kiet voort omdat hij het er net mee eens is dat hij net verkiersbesteld is trots zijn partij. Jan van Olven maakt zowat 28 jaar deel uit van de PvdA-fractie in Ljouwert. Hij gaat nu verder als eenmansfractie. Het wordt een warme simmer, maar uit en terug zwiere buien en kans op een hittegolf. Dat zei Piet Paulusma in zijn lange termijn simmervastzissing. Nevens Paulusma wordt het in juni stadig onwarmer, in juli krijgen we flinke buien en in augustus wordt het warmst. Het waar van nou dan. Joen en vannacht is het bewolken, maar mogelijk een beetje rein. De temperatuur zakt tot 10 graden. Morgen begint met bewolking, maar later komt de zinnen er ik bij. Het wordt 13 tot 15 graden bij een sterke noordwestenwind.